Dirk en ik hebben samen een stuk van het Pieterpad gelopen. De eerste dag hebben wij van Schoonlo tot een camping ten noorden van Sleen gelopen. Dit was een afstand van 17,7 kilometer. En ik ben nu weer terug, of wij zijn terug, op het Pieterpad waar ik gebleven ben. Tadaa! Kijk. Ja, we zijn nu officieel begonnen. Jee. En wat vind je van de eerste 100 meter? Ik word ook nog in bed lag. Oh, dat kan vanavond wel weer. Nee, ja, grapje. Tijdens het lopen kwamen we op een veldje met allemaal schaapjes en geitjes. En dat zag er eigenlijk wel echt heel erg leuk uit. Dus toen hebben wij besloten om daar onze eerste pauze te houden. Zo, en daar is Dirk weer. Oh, ik moest hem omhoog doen. Deze boom is nog niet opgevallen. Nee. Oké, maar wat is nou de reden waarom je nou zo graag met mij mee wou om het Pieterpad te lopen? Ik kon je natuurlijk niet alleen laten gaan, hè? Nee, maar laatst liep ik ook alleen, dus Dat klopt. toen moest je weg. Maar toen moest ik werken, dus toen kon ik niet mee. Ja, dat zal het wel zijn. Ja, dan weten we dat ook weer. Hier kwamen we langs een beeld dat daar is neergezet ter nagedachtenis aan Toos Goorhuis Tjalsma. Zij heeft samen met haar vriendin Bertje Jens het Pieterpad bedacht. Zij vonden namelijk dat Nederland een lange afstandswandeling moest hebben. Dus hebben ze daar werk van gemaakt met het Pieterpad als resultaat. Wij zijn eindelijk gekomen op de camping. We hebben wel een iets eerdere camping genomen. Dus we hebben niet helemaal de complete etappe gelopen van Schoonlo naar Sleen. Dat was net iets te ver. We waren ook een beetje laat begonnen, moet ik zeggen. Die stoelen en het tafeltje, die hebben wij even te leen gekregen. Dat is heel aardig van andere campinggasten hier.
En we zijn lekker koffie en thee aan het maken. En zometeen gaan we eten nog. Kijk, en dit is onze nieuwe tent. Het was een heel zoektocht om iets te vinden waar Dirk ook in past. Maar uiteindelijk, ik denk dat je er wel een beetje doorheen kan kijken. Hebben we iets gevonden waar Dirk ook in past. Het is wel een mooie villa tent, zeg maar. Dus ik ben er wel blij mee. Op dag 2 zijn we van de camping bij Sleen doorgelopen tot ongeveer de helft van de etappe richting Koevoorden. Deze dag hebben we 15,2 kilometer afgelegd. Goedemorgen, schatje. Heb je een beetje lekker geslapen? Subliem. Zegt hij met heel veel sarcasme. Lekker koffie. En nu zijn we alweer mooi de boel weer aan het opruimen. Het is nu, even kijken hoe laat is het? Het is 9:15. Dus we kunnen mooi alles er even uithalen. Kijk, dan kun je nog even mooi de tent van de binnenkant zien. Wauw. Ik vind het wel een mooi tentje. Dirk is even aan het afwassen. En dan straks gaan we er weer vandoor. Op naar de volgende camping. Dirk zegt wel zo mooi dat hij, nou zegt hij wel sarcastisch natuurlijk, dat hij lekker geslapen heeft. Maar Dirk heeft zo'n beetje de hele nacht wakker gelegen. Want hij had het best wel koud. Hij had ook niet dezelfde thermokleding als ik heb. Ja, hij heeft sowieso geen thermokleding. Dus ik denk dat het daaraan ligt waarschijnlijk. Dus volgende nacht nog even uitzoeken hoe we dat gaan doen. Om het een beetje fatsoenlijk warm te krijgen. Misschien gaan we ook wel ergens gewoon binnen slapen een keer deze week. We zien het allemaal nog wel even. Hallo. Hi. En we zijn weer onderweg. Yay! Yeah! Heb je er weer zin in vandaag? Woe! We doen de route een heel klein beetje anders. Want we wouden nog wel even een hunebed bekijken en dat konden we een stukje afsnijden. Maar dat mag ik niet zeggen, hè? Nee, we zijn diehard wandelaars. Dus, maar daar komen we zo meteen langs, als we hem kunnen vinden. Yeah! We zijn er bijna. We zijn er! One down. How many to go? Ja, nog wel iets van 300 kilometer. Hebben we net lekker koffie en thee gemaakt. En wij gaan zo meteen koken. En we gaan pasta Comora van Globetrotter, ik weet niet hoe je het uitspreekt, gaan we maken. Gisteren hebben we al, wat was het, globiyaki of zo gehad. Die was op zich best lekker. Dus ik ben benieuwd naar hoe deze gaat smaken. Kijk, er zit pasta en de groenten en de rest zit allemaal in zo'n klein zakje. Die kun je dan gaan koken. We gaan nu even een poging doen om het te koken. Ja, ik niet vergeten om water te doen, hè, als het Ja.
Daar is die van Dirk. Nou, en dit is het eindresultaat. Eet smakelijk. Jam, jam, jam. Jam, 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 jam. Jam, jam. Nu zijn we alweer aan het eind van de dag aanbeland. Lekker in de tent aan het chillen. Zeg maar even hallo. Ik bedoel, zeg maar even welterusten. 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 Op de derde dag hebben we een flink eind gelopen. 29,6 kilometer. We zijn noord van Koevoorde begonnen en zijn nadat we het dorp Gramsbergen uit zijn gelopen pas gestopt. Deze dag was niet alleen pittig door de afstand, maar ook door het weer. Het grootste gedeelte van de dag heeft het geregend en dat was echt heel erg koud. Het regent nog steeds. In Koevoorde hebben we een lange pauze genomen en lekker gegeten. We hebben nog geprobeerd om iets te regelen om binnen te kunnen slapen, maar dat was niet gelukt. Dus moesten we verder lopen. Gelukkig klaarde het weer een beetje op en hadden we bijna geen last meer van de regen. Marit op het roze bankje na 25 kilometer. Ja. Nog 5,5 te gaan. Ja. Je kan het. 5,5 nog. Super even. Zeg eens doei. Doei. Om een beetje bij te kunnen komen hebben we op dag 4 wat minder kilometers gemaakt. De wandeling kwam door Hardenberg en we hebben in totaal 13 kilometer gewandeld. Dus, weer back on track. Back on track. Yay! Yay. En nu maar hopen dat vandaag niet zo vaak veel regen valt als gisteren. Dat was irritant. Behoorlijk. Helemaal poep. Tetsie. Waarom zit je er nou aan? Kijk, Dirk past hier net. Het regent. Heel hard.
En toen waren we weer op de camping aangekomen. Ik heb nog nooit zoveel muggen op een camping gezien. Als we naar de wc moesten, moest je gewoon de muggen van je benen afslaan. Het was ook gewoon echt een kunst om ze niet in de tent te krijgen. Ik heb er helaas geen beelden van, maar het was echt best wel extreem. Dag 5 is de laatste dag dat we hebben gelopen. Deze dag hebben we 17,4 kilometer afgelegd voordat we bij Ommen aankwamen. Een hele mooie ochtend deze ochtend. En ik had lekker geslapen. Ik had het goede idee om pannenkoeken mee te nemen om ze op te bakken. Het was alleen niet echt een succes, dus daarom heb ik maar gewoon noedels gemaakt als ontbijt. Daarna kwamen er ook nog een paar katjes ons vergezellen bij het ontbijt. Echt super schattig. Hallo. Nou, we zijn bijna bij het einde aangekomen. Yep. En wat vond je er nou van? Ja, dat is een leuke ervaring. Ja? Zeker. Volgende keer nog een keer weer mee. Ik ben bang voor wel. Ja. Bijna bij Ommen. Ik ben eerst. Oeh. Maar ja, Dirk is als eerste in Ommen. Yeah.